Toen ik vorig jaar in november naar Hasselt moest voor een doktersbezoek, nam ik mijn camera mee. Zoals ik altijd doe als ik ergens naartoe moet. Want ik wou het mooie, blitse stadhuis van Hasselt fotograferen. Onder het stadhuis loopt een doorgang waar dan mooie muurschilderingen staan en plots stond daar een man met zijn gsm. En voor mij was dat zo'n treffend beeld van hoe dat heel deze coronacrisis heeft gemaakt dat iedereen bijna op zijn eentje en online heeft moeten leven. En daarom heb ik deze foto gemaakt.